Dat was het eerste wat Henk zei toen ik hem belde. Van, als je maar wel gaat aanvallen, want dat moet hier gebeuren. Ik zeg, nou, dat komt wel goed. De waait een nije wind door het Kooistadion. Na je tierdraak Henk de Jong leidt de club het lot nou in handen van Johan Plat, die de komende 2 jaar de nije trainer is. De club toveren met Plat een knien uit de hege hoed. Waar is dit een 39-jarige Volendammer die in de jeugdopleiding spelen van Ajax en niet meer dan 100 wedstrijden in de eerste divisie spelen voor onder oren Telstar en Roda JC. Ik ben Johan Plat, ik kom uit Volendam. Ik heb 3 kinderen. Ik heb vroeger gevoetbald bij verschillende clubs in de KKD. 2 jaar in Duitsland nog geweest, bij Hansa Rostock. Op mijn 28e moest ik stoppen vanwege een rugblessure die ik eigenlijk al op mijn 18e bij Ajax in de jeugd had opgelopen. Die is eigenlijk nooit weggegaan. Dus daardoor kwam ik weer eerder in het voetbal als trainer. Volendammer, maar geboren in Purmerend, toch? Ja, maar dat kwam omdat het ziekenhuis daar was. Dus ik ben een echte Volendammer. En dus neemt hij de komende 2 seizoenen plak in deze dugout. Maar een soort ondervinding als haattrainer had Johan Plat net. Hij wie assistent bij meerdere clubs, wie de eindverantwoordelijke wol bij Jong Volendam en hij wie haattrainer bij het Spaanse Castellón. Maar wat brengt hem bij Cambuur? Omdat ik Cambuur een geweldige club vind. Omdat het een fantastisch mooi nieuw stadion hebben we staan. Ik denk dat ook, wat mij heel erg aantrok ook, is dat ik heb gezien dat Lars en Ruben met hele mooie, goede spelers kwamen. Dus ook altijd belangrijk voor een trainer. Dus ja, ik heb er heel veel zin in. En ik merk bij iedereen, of het nou de dames hier zijn of materiaalman of de staf of de leiding. Iedereen heeft heel veel zin en iedereen heeft heel veel ambitie. En daar heb ik ook zin in om een steentje bij te dragen. Ik wist best wel veel van de club, want ik ken Robert Muren ken ik heel goed. Etienne Rijnen heb ik vaak contact mee. Sipke spreek ik bijna elke week nog wel eens. Mijn zwager heeft hier gevoetbald in het verleden. Ja, zo zijn er nog veel meer linkjes die ik met de club wel had. En zo heb ik dat altijd wel gevolgd. Waarom past dit Cambuur bij jou? Omdat dit een echte volksclub is, waar de supporters heel fanatiek zijn. Waar de mensen houden van aanvallen, van snel de bal veroveren. En daar sta ik voor. Dat vind ik het mooiste wat er is. Als je dat gevoel en die emotie van de supporters op het veld kan laten zien. De Cambuur-fan wil onvallend voetbal zien. Maar een skinbroekje hier van het veld in het Kooistadion is not done. En dat sluit aan bij de voetbalvisie van Johan Plat. Ik ben best wel een idealist. Dus ik ben opgegroeid met Johan Cruijff. Bij mijn vader thuis was dat God. En als die op tv was, dan moesten we allemaal stil zijn. En dan moest alles uit en dan moesten we luisteren. Ja, dat is eigenlijk mijn ideaalbeeld. Dus ik hou van plezier maken. En als ik voetbal kijk, wil ik het ook leuk hebben. En dat is de uitgangssituatie van hoe ik naar voetbal kijk. Ik hou ervan om de bal te hebben, om veel kansen te creëren. Om de bal snel weer terug te hebben als we hem verliezen. Is dat reëel voor een promovendus om zo te gaan spelen? Zeker. Dat moeten we goed doen, maar daar gaan we wel... dat is eigenlijk iets waar ik niks aan ga veranderen. Zeg je dan handhaving is het doel of heb je eigenlijk meer voor ogen? Uiteraard is dat een doel, maar ik focus me niet zo op handhaving. We gaan aan de slag en dan we moeten eerst kijken wat er allemaal bij komt. We willen heel graag, we zijn allemaal ambitieus hier, dus de lat ligt hoog en daar gaan we mee aan de slag. Er zal een hoop op de beginnend haattrainer komen. Daar komt de erfenis van Henk de Jong nog bij. Want hier op de tribunes in het Kooistadion zal de namen van de Jong nog vaak klinken. Johan Plat zucht het liever als net als een bedreiging, maar juist als positief dat de Jong behouden bleef van Cambuur. Dat zie ik als iets heel speciaals, dat er zo'n trainer in de staf zit. En daar gaan we optimaal gebruik van maken. En, ja, Henk heeft unieke kwaliteiten. Henk is een van de beste trainers die Nederland heeft gehad. Als je ziet wat hij heeft gepresteerd, dat is ongelooflijk. Het is natuurlijk een icoon hier, maar dat geldt eigenlijk voor heel Nederland. En ik zie dat als een voorrecht dat hij ons helpt en dat we
ja, hij heeft ook één belang en dat is Cambuur. Dat proef ik eigenlijk al vanaf het eerste moment. Dus ja, dat was het eerste wat Henk zei toen ik hem belde. Van, als je maar wel gaat aanvallen, want dat moet hier gebeuren. Ik zeg, nou, dat komt wel goed. Ben je niet bang voor het afbreukrisico? Want dat is natuurlijk de andere kant. Je kent zijn status hier. Je hebt misschien ook meegekregen hoe het voorgangers van hem is vergaan. En wat er dan gebeurt. Als het een paar wedstrijden wat minder gaat, dan wordt er gelijk om Henk de Jong geroepen. Ben je daar niet bang voor? Helemaal niet. Zoals ik het net al zei, ik zie alleen de voordelen ervan. Ik weet dat Henk geen trainer meer wil zijn. Ik weet ook, ik maak Henk elke dag mee. Ik zie de drive die hij heeft. Ik zie het belang wat hij heeft. Het is een clubman. En daar heb ik geen enkele twijfel over. Sta je te popelen om na een maand of 10 straks in juni weer te gaan beginnen als hoofdtrainer? Ja, zeker. Ik heb hier 1 wedstrijd gezien. En ik kan niet wachten om op het veld te staan. Om de eerste thuiswedstrijd te beleven hier in het stadion.